Want de Veier-G is niet te stoppen! Dat spotten we wel van de buur af. Ook op mijn neer, Texas wat wij al zagen. Ja, Veier-G is echt niet te stoppen volgens mij, Jonas. Nee, ook niet. Dus laten we deur komen naar de bank. Oh, de bank, ja. Eén plaats, netjes. Even bijkomen.